Wilt je hier nog een ode doen aan De Vlaai. een Limburgse kost? Ja, we mogen... In Nederland zijn nu niet per se bekend om hun cuisine. En dat is zwaar terecht. Ja, Maar ik vind dat we in Limburg nog wel aardig doen op onze Bourgondische manier. precies. Goed zo. Ja, dat is wel een mooie afsluiter, hè. Gewoon maar Tom en afsluiten. Hoppakee, aan de Teddevo. Tijdens En voor het- Co-Shottle. Lekker, verdeken. Videke erbij. Knie niet zoer. Oh, lekker. Oh, dat hebben we allemaal niet Knieën gehad. zo, ja. Dat hebben we niet even gehad. Sorry nog. Kom, we gaan nog een oor door. Knippen we dat stek van buff gestroeid. Nee, Dat was maar 20 minuten. Dan komt Nout van Veen met het brilletje en een blondje Ik ga pluug knieën en in dan, zuur maken. Oh, lekker. Nee, jongens. Als je nog leuke recepten wilt, Ja, inderdaad. Zoek ze dan op. zoek ze op. De Google ze! weer hebben ze Wat is er niet meer lastig?